Scorpionetje, het is de maand van januari. 2 eerste week is de Steenbok season. 2 laatste week is de Waterman season. En dat is goed voor jou, omdat jij en de Waterman vibrate onder hetzelfde zodiac energy. Oké, dus Scorpionetje. Je bent aan het research. Oké, het is zoiets als je bent net begonnen iemand te zien. Deze persoon vertelt je over je ex en dat je ex is een happiness hater. Oké, dat je ex wil niet dat hij of zij gelukkig zijn, is niet waar. Niet waar. Dus jij begint om deze persoon op te zoeken en om te zien precies wie deze persoon is en wat deze persoon heeft om te zeggen. En je gaat nou recognize, hey, mijn partner heeft niet de waarheid verteld. Mijn partner is degene dat heeft bad habits. Dus sommige van jullie gaat recognize dat iemand dat je zit om te zien, iemand dat je bent in een relatie met of zo. Ja. Oké. Scorpions, je komt achter dat je bent in een third party, dat je partner ziet multiple andere mensen. En daar ga je lose oninteresse, je wordt oninteresse in deze persoon. Vanwege dat je recognize dat deze persoon is altijd aan het party, altijd met mensen, aan het uitgaan, of even bij vrienden, kennis. Even de fles, wine, beer. Dus je recognize dat je bent in een third party. Deze persoon is altijd bij een vriend of een kennis of zo. Deze vriend of kennis is third party ook op. Alright, de sex fix, oké? Omdat misschien je woont out of town en deze persoon is op zoek naar multiple mensen dat hebben sex fix, oké? Now, er is iemand dat is in een relatie en deze persoon woont a distance from jou. De persoon geeft iedere keer, ja, ik heb dit niet, ik heb geen benzine, ik heb dit niet. Je gaat even achterkomen dat dat is niet waar. Is dat deze persoon misschien wil financial, wil money van jou, oké? Deze persoon heeft altijd om te zeggen, ja, ik heb dit niet, ik heb dat niet. Deze persoon is gewoon op zoek naar geld. Nou, heel veel van jullie hebben verdriet over je ouders of verdriet over some sort of issue surrounding je ouders. Je hebt echt verdriet. Sommige van jullie Scorpion gaat nou recognize dat een waterman meisje of een waterman persoon was alleen met jou in een relatie. Deze persoon wil een nieuw start. Deze persoon kan je verlaten omdat deze persoon recognize dat u en je family is niet financial status. Die zijn op zoek naar een nieuw start. Dus deze persoon gaat weglopen. Okay? Now, there was some sort of a document that was stolen out of a house in jullie Scorpion. Vorige jaar juni have jullie Scorpion some sort of a document out of a house gestolen in a few months. Mensen have evidence. Oké, morgen krijg je daar meer over om te horen. Dus wanneer je hebt deze brikken hoort, iemand gaat even wat vertellen over deze situatie, oké? Een waterman is van op de hoogte dat de documents jullie Scorpion heeft gestolen. Dus er is een zwaar onderzoek aan het gaan over hoe een groep mensen komen on some sort of a documentatie, oké? Ja, mensen recognize dat Leo heeft heel veel geheim. Leo had some sort of a geheim ook op relatie. Jullie Scorpions gaan nou echt achterkomen dat de maag is je tweeling of je zieling. Of je partner. Een maag is verliefd op jou, jij bent verliefd op een maag. Moeilijkheid omdat een advocaat wordt opgepakt voor de access van details en informatie van een huis en some sort of a duplicate documentatie om te creëren. Deze advocaat wordt opgepakt, oké? Dus de energy hier voor deze advocaat is fighting voor wat love hurts. Maar is gewoon silence, omdat mensen is nou van op de hoogte wat
corrupt advocaat heeft gedaan. Een corrupt advocaat heeft iemand huisdata en informatie gedupliceerd en mensen is nou van op de hoogte. Moeilijkheid voor iemand vanuit het buitenland, omdat mensen recognize dat iemand vanuit het buitenland deed, het was niet van toepassing. Mensen now recognize that a stand-up person is emotional intellectual. Okay, deze person is echt emotional intellectual. Je hebt mensen dat is emotional, maar niet intellectual. Maar there is a stand-up person, dat is de high priestess. Zij is emotional intellectual. Now, jullie Scorpion vrouw staan stevig in je schoenen. You recognize that the waterman person is zeer toxic. Je krijgt evidence en informatie. You recognize that iemand was alleen met jou voor geld. Okay, dus is zo het says you have geen meer geld om deze person te lenen. En all of a sudden deze person kan niet bij jou langskomen omdat ze hebben geen geld. Okay, dus jullie Scorpions gaat nou recognize dat deze person heb je goed gespeeld. Dus some sort of a brick dat je gaat krijgen van een waterman person. Deze person is op zoek om te weten wat weet je en waarom, oké? En hoe ken je en hoe weet je deze dingen? Dus een waterman person gaat some sort of a brick aan jullie sturen. Wees voorzichtig wat je zegt, omdat deze person is echt toxic. Je gaat echt brief text message in een waterman person telefoon even ontvangen. En je gaat even deze brief even luisteren. Ik zie dat de Scorpion daar heeft connect de waterman person telefoon met your telefoon. Dus whatever de waterman brick aan zijn telefoon, jij krijgt het ook. En ik zie dat je gaat echt recognize dat deze waterman is echt niet goed bezig. Ja, luister. Mijn ding is dat als jij moet echt copy een andere person telefoon om te achter te komen wat deze person, dat betekent dat je ziel vertrouw deze person is laat maar, oké? Dus ja, als ik heb gezegd, iemand watch the shit goes down. Omdat, ja, Scorpionetje, dit kan jullie zijn dat je even bekijken de onzin, oké? Omdat je bent zoiets als, ja, deze mensen denken dat ik was dom. Maar nu je gaat echt zien dat de waterman person is zeer toxic. En de waterman person was alleen in jou voor geld. Omdat je gaat achterkomen dat de waterman person gebruikt een fraud, een corrupt lawyer, om some sort of a legal documents te creëren om geld bij te komen. Je gaat dat nou achterkomen. En nou moet je jezelf beschermen, oké? Dus als je hebt een huis en je bent in een relatie met de waterman, bescherm jezelf, bescherm je informatie. Dus stil, Scorpion, zeg niks. Doe je research, omdat je komt echt achter iemand, echt zelf, wie je bent in een relatie. Omdat deze person weer gedragen mask en je gaat echt zien dat deze person is alleen met jou voor geld. Oké, je gaat ook achterkomen dat deze person heeft een corrupt advocaat gebruikt om dubbelpapier te maken van iemand else en heeft heel veel geld opgelicht. En hier ga je de relatie beëindigen, oké? Emotie is hier tussen u en een ram. Jullie recognize dat een waterman person was alleen in een relatie of een connection met jou, omdat ze was op zoek naar geld. Dan we hebben een situatie waar we hebben de Fool. En ik zie dat sommige van jullie gaan weglopen van een groep mensen of een situatie. Evidence is hier dat het als iemand als papier was kopieer en dupliceer. Mensen nou komen achter en recognize this. Some sort of een geheim van de Leo is out. En jullie Scorpion is zeer blij. Ik zie dat jullie Scorpion gaat even weg terug naar een tweeling. Omdat dat person is best wel goed. Ja, dus jullie Scorpion gaat achterkomen dat de corrupt advocaat heeft some sort of een geheim documentatie van iemand gefalsificeerd, oké? This is a corrupt advocaat. Als iemand anders informatie en documentatie
heeft gekopieerd en duplicate. Oké, het komt echt wel op. Moeilijkheid is hier voor boodschap de persoon, omdat mensen zijn mensen recognize informatie dat ze ook prinses, een Stenbock person heeft opgegeven. Mensen recognize het is waar over boodschap de man. Moeilijkheid voor boodschap de man. Dus jullie Scorpions staan stevig in je schoenen. Jullie Scorpions wil je geld terug. Oké, omdat jullie Scorpions staan stevig in je schoenen tegen een waterman person. Je wil je geld terug. Een waterman person heeft je gevraagd voor geld. En nou is deze person gepleiten. En jij wil je geld terug. Namaste.